Het is vandaag de vijfde speeldag in de derde divisie A met opnieuw Zuid. Quick Boys tegen ASWH. Een van de drie trotse koplopers in die competitie. Nog niet verloren, drie overwinningen, één gelijkspel. Quick Boys staat iets lager op de ranglijst. Tot nu toe slechts één winstpartij, één gelijkspel en twee nederlagen. Voor aanvang van de wedstrijd wordt Martijn de Zwart in het zonnetje gezet. Hij keepte vandaag zijn 100ste wedstrijd in een basiselftal van Quick Boys. Hij krijgt ervoor bloemen en een beeldje voor thuis. Hij mag op de foto. Hij moet daarna gelijk handelend optreden, want een gevaarlijke vrije trap van Mels van Driel moet onschadelijk gemaakt worden. ASWA was duidelijk de bovenliggende partij in de eerste helft. Hij speelde in een 4-4-2 formatie, zoals altijd. En daar had Quick Boys moeite mee. En met name Robert Olijveld en Peter de Lange, de twee spitsen, waren continu gevaarlijk voor het doel van Martijn de Zwart. Hier reageert de Zwart goed op een inzet van Lars Bossa. Opnieuw ASWA met een ingooi van Almeida, een oude bekende. Wordt maar half weggewerkt en daar is het schot van Slotboom. Die wordt goed gered door Martijn de Zwart. Hier een lange bal van Jesper van der Bos. Die wordt gecontroleerd door Olijveld. Die verschalkt Opoku en daarna de Zwart. En er staat 0-1 in de 23e minuut. Een verdiende voorsprong op dat moment, absoluut. Quick Boys moeten in de achtervolging. En dat ziet ook het toegestroomde publiek. En daar gaat Quick Boys, misschien voor de eerste keer al. Saad Deusing vindt Van Steen. Die speelt zijn tegenstander knap uit, schiet. Metertje over. Eerste schot op doel van Quick Boys. Dat is te weinig na 30 minuten spelen. Maar het begin is er. Een goede onderschepping hier. Driebergen, die vindt opnieuw Saad Deusing aan de linkerkant. Zoekt zijn tegenstander op. Geeft de voorzet. Van Steen gaat er onderdoor bij de tweede paal. Den Hartog. En die schiet de gelijkmaker zomaar binnen. 31e minuut en we staan weer gelijk. Een beetje tegen de verhouding in. Maar niemand bij Quick Boys die zich daar druk om maakt. Philip de Hartog, zijn eerste doelpunt na zijn terugkeer op de velden. Voorrust moet Quick Boys proberen de schade te beperken, want hier is Olijveld weer. Een vlammend schot gaat rakelings over het doel van de Zwart. Opnieuw Van der Bos die Olijveld wegstuurt. Heeft de hoek voor het uitzoeken. Onderkant lat gaat die bal eruit. De rebound is voor Peter de Lange. En die mikt op de paal. En daar reageert de defensie van Quick Boys niet al te alert. En Jaap van der Plas maakt zich daar terecht boos over. Opnieuw een kans. Van der Bos, de aanvoerder, in het zijnet. En nu is Martijn de Zwart woest op zijn verdediging. Opnieuw een kans voor de bezoekers. En daar loopt Mohamed Mahmoud. Hij is speelgerechtigd. Hij heeft de afgelopen weken in het tweede gespeeld. En mag nu zijn debuut maken in het eerste elftal van Quick Boys. Er moest wat gebeuren. De technische staf grijpt in. En het zorgde voor een ommekeer in de wedstrijd. Hier zien we nog een kopballetje van Robert Olijveld. Hier is Mahmoud voor de eerste keer een onderschepping en zoekt gelijk de diepte. Van Steen wordt aangespeeld. Die neemt de bal aan en via Verhoeven en Doudé gaat de bal maar rakelings naast. Goede actie van Max van Steen op aangeven van invaller Mahmoud. Een lange bal van Verhoeven. Die valt over Ravensberg heen. Van der Bos mag voorgeven. En daar staat bij de tweede paal kopspecialist Peter de Lange. En die brengt zijn ploeg weer aan de leiding. Nieuwe spits van ASWA overgekomen van Spakenburg. Quick Boys moet andermaal in achtervolging. Saad Deusing wordt de hoek ingedrukt door Almeida. Leek balletje op Ravensberg. Die wordt tegen grond gewerkt. Een domme overtreding van Driel.
En zij zegt, Rupetti, kan niks anders doen dan de bal op de stip leggen. Sao Deusing schiet de strafschop binnen. 2-2 in de 81ste minuut. Hij zweept het publiek nog een keer op. Want er zit meer in voor de blauw-witte. Op basis van deze tweede helft. Aupoku vindt een andere invaller. Dat is Mo El Ousrouti. Gaat zijn directe tegenstander voorbij. Legt de bal terug. Van Steen pikt de bal op. Schiet uit de draai. Daar zit weinig kracht aan. En zag wellicht Sao Deusing over het hoofd. Is de wedstrijd ten einde. Het publiek wordt bedankt door de spelers. En de toeschouwers bedanken de spelers.